Hi, goedemorgen. Dit is OSB. Mijn naam is Solange Leefmans en ik zal jullie verder begeleiden met som 12 tot en met som 19 vandaag. Ik begin met som 12. We praten hier over de richtingscoëfficiënt en de formule E is AX. Deze formule E is gelijk aan AX plus B. Wanneer we praten over de richtingscoëfficiënt van de lijn, K is 2e plus mx is gelijk aan 4. Dat betekent dus dat dit alles gelijk is aan A. En A is dan het richtingscoëfficiënt. Als we naar som 12 kijken, is er een algemene bouwschema. Dat is aangegeven, dus dit is de bouwschema of de algemene formule. Dat heel belangrijk is, dus dat jullie moeten onthouden. Het is een formule, dus dat jullie moeten onthouden. Ik zal een beetje uitleggen. Nu ga ik even uitleggen. Het algemene bouwschema van een eerste graads functie is een lijn. Y is gelijk aan ax plus b. Als de vergelijking van een lijn in deze vorm staat, dan lezen we af. RC is gelijk aan A. Dus RC is gelijk aan A. De RC wordt ook wel het richtingscoëfficiënt genoemd. Ja? En als we het richtingscoëfficiënt moeten berekenen, dus A moeten berekenen, gaan we de formule gebruiken. Y is gelijk aan AX plus B. Ja? Is gewoon dezelfde som. Deze som, dit alles, gaan we hierin substitueren. Het voorbeeld of een uitleg van substitueren, dat houdt in alles dat voorkomt in deze som, gaan we gewoon plaatsen hierin. Hier in deze formule. Yes? Oké. Bekijk nu de gegeven lijn K in de opgave. Ja. K is gelijk aan 2y plus mx is gelijk aan 4. We zullen deze lijn K in de vorm van het algemene bouwschema opschrijven. Ja? We kijken naar hier. K is gegeven 2y plus mx is gelijk aan 4. Waarbij alles gelijk is aan RC. Ja? Dus K is gelijk aan A. Yes? We gaan de som omkeren. Dus de functie is dan Y is gelijk aan AX plus B. Dus deze som gaan we omkeren. Want hier staat er 2y plus mx is gelijk aan 4. Dus deze 2y moet naar voren nu. Hij komt nu naar hier. En deze is-teken komt hier. Yes? We gaan dat doen. 2y is gelijk aan negatief mx. Omdat deze variabele achter de is gaan. Zo komen we achter de is, wordt hij negatief mx. Omdat hij achter de is gelijk aan teken komt, wordt hij negatief mx plus 4. Waarom plus 4? Omdat hij al achter de is. Yes? Dat betekent nu, we gaan y berekenen. We hebben 2 y'tjes, maar we moeten 1 y berekenen. Y is gelijk aan negatief m tweede. Waarom tweede? Negatief m tweede. Omdat deze 2 hier staat. Want we moeten maar 1 y berekenen. Wanneer we 1 y gaan berekenen, dus dit is de helft. Dit is de helft hiervan. Dus 1 plus 1 wordt 2y. Dus we moeten maar 1 y berekenen. 1 y is gelijk aan negatief m gedeeld door 2 maal x. Plus 2. Waarom plus 2? 4 gedeeld door 2
is gelijk aan 2. Dus, dus A is gelijk aan negatief m gedeeld door 2. Ja, dus dit hier ga je gewoon overnemen. Want dit hier, als je kijkt naar de formule, dit is ook hier A. Dus je RC is gelijk aan negatief m gedeeld door 2. Dus ik hoop dus dat jullie deze som hebben begrepen. Ja? Dat was som 2. Dus deze A, dan moet ik even weer doorgeven. Deze A is ook wel gelijk aan RC. Ja? Dit is een richtingscoëfficiënt. Gaan we naar som 13. We gaan naar de volgende som. Gegeven de lijnen L is gelijk aan E is gelijk aan 3 tweede x plus n 1 en de lijn M is gelijk aan Y is ax plus 3. Ja? Dus het zijn twee functies. Twee functies en twee verschillende lijnen. Wat zegt men? Men zegt hier L en M, deze twee lijnen, zijn evenwijdig tegenover elkaar. Wat betekent dat voor A dan? Dus het richtingscoëfficiënt. Dus je moet onthouden, de richtingscoëfficiënt kunnen we aflezen door Y is gelijk aan ax plus b. Dezezelfde formule blijven we nu nog steeds gebruiken. Dus we moeten dan de richtingscoëfficiënt berekenen. Maar deze, in dit geval, kunnen we hem gewoon aflezen. Waarom zeg ik dat? Waarom zeg ik dat? Als twee lijnen evenwijdig zijn van elkaar, ze zijn even lang en ze zijn evenwijdig, dat betekent dat ze gewoon tegenover elkaar staan. Je kan ook soms twee lijnen zo hebben en ze zijn evenwijdig aan elkaar. Dat betekent ze lijken op elkaar en ze zijn even lang. Ja? Het zijn twee lijnen, dus dit zou ook L kunnen zijn en M. Maar ze zijn evenwijdig aan elkaar. Oké, en wanneer ze evenwijdig aan elkaar zijn, hebben ze dezelfde richtingscoëfficiënt. Ja? Ze hebben gewoon dezelfde richtingscoëfficiënt, zodra ze evenwijdig zijn aan elkaar. Dus de richtingscoëfficiënt is dan van L is dan 3 tweede en van M, Y, dus M, moesten we nog berekenen. Dus wat wordt het? Het is gewoon aflezen van het richtingscoëfficiënt van L is hetzelfde als die van M. Ja? Ze zeggen ook in de wiskundige taal dat L evenwijdig, even voor jullie opschrijven, L evenwijdig M, L evenwijdig M is gelijk aan RC, dit is de R van me, sorry, RC RCM is gelijk aan, dus de RC van M, dus deze A, deze RC, RCM RCL, sorry. Dus L evenwijdig M is gelijk aan RCM, dus deze lijn, en dat is dit. Deze is dit, ja, dus RCM is gelijk aan de RC van L, RCL, ja, dus zodra een lijn evenwijdig is met elkaar, hebben ze dezelfde RC of richtingscoëfficiënt, of A is altijd gelijk aan A, ja.
gaan we naar som 14. We gaan naar som 14. De zon schijnt zo vervelend vandaag. Ik probeer uit de zon te gaan, dus dat ik jullie verder kan helpen. Ja. En dan is het een beetje donkerder. Ja, ik denk dus dat het nu wel klopt. Oké, we gaan nu naar som 14. Som 14 zegt de grafiek van de functie x is x tot de tweede macht plus 6x plus 1. Ja, dus die functie van x, dit is de functie van x, is gelijk aan x2 plus 6x plus 1. En het heeft als top het punt. Ja, heeft als top het punt. Nu moeten we kijken welke punten de top is. De top wordt zo berekend. In dit geval, de top moeten we berekenen is dus, gaan we dan zo. Dit is een top. Dit stukje van de parabool is de top. Ik heb al eerder aangegeven in een andere som wat een parabool is, de topparabool, een daalparabool en een bergparabool. In dit geval is dit een bergparabool. Hij lijkt op een berg. Oké, in dit geval moeten we dan de punten berekenen. Ik heb de som al eerder gemaakt. Ik ga jullie uitleggen hoe de som wordt gemaakt en hoe we dat kunnen controleren. Je gaat deze punten, je gaat eerst kijken. Wanneer je bij het examen zit, ga je dan hierin kijken. Hier. Ja, we kijken eerst naar dit. X tot de tweede macht plus 6x plus 1. We gaan snel rekenen, snel wiskunde rekenen. En hoe doen we dat? Omdat we weten dat het een topparabool moet zijn, de top van een parabool, moet hij altijd minder zijn. Ja, hij moet altijd minder zijn. Even kijken hier. Hier, hij is negatief 3. Wanneer ik negatief 3 ga doen,